In deze video gaan we jullie laten zien wat we allemaal eten in het weekend. En dat is zeker weten anders dan door de week. Ik was alleen vergeten mijn ontbijt op te nemen. Begint goed. Maar goed, jullie hebben deze al gezien in een van onze vorige video's. Dit zijn namelijk de baked oats. Heerlijk om mee te beginnen. Ik heb zelf vanochtend een zware upper body workout gedaan, maar ik had niet gegeten. Dus voor mij toen ik thuis kwam had ik zoveel honger dat ik gelijk een grote maaltijd ben gaan eten. Een warme maaltijd ook nog, maar ik vind het niet erg in het weekend. Normaal gesproken eet ik altijd oats, maar vandaag ging ik dus voor rijst, groenten en zalm. En eerlijk gezegd vind ik warm eten in de ochtend eigenlijk wel lekker. Ik heb gelijk een goed vol gevoel en omdat we in het weekend dus vaker buiten zijn, hoef ik niet gelijk daarna weer te eten. Als jullie mijn volledige skincare, huidverzorgingsroutine willen zien, laat het weten in de comments. I'm the bomb, just let me know. Zaterdag is voor ons meestal een dag dat we heel veel dingen gaan doen. We gaan vaak boodschappen doen en alle dingen die we dus door de week niet hebben kunnen doen. Dat betekent dus ook gelijk dat zaterdag voor ons altijd een beetje druk is, een beetje hectisch is. En eigenlijk alles wat we dus vergeten zijn, op één dag gaan doen. Dus voordat we weggaan, besluit ik om gewoon nog één keer goed te eten. Een van mijn go-to maaltijden is sowieso kwark en de topping verandert vaak. Maar nu heb ik gekozen voor granola, een protein granola en natuurlijk fucking veel flavordrop. Ondertussen dat Jer aan het eten was, heb ik ook mijn eigen eten gemaakt. En ik had niet zo heel veel honger op een of andere rare manier. Dus ik heb gewoon een smoothie gemaakt. Dit keer met de Clearway appel. Het is een nieuwe smaak. Het is echt super chill. Ik had nog mango en bevroren banaan. En ik ging helemaal stuk toen ik Snoezer dit zag doen. Hij was echt aan het eyeballen, maar helaas was dit niet voor hem. Ik deed er nog wat amandelmelk bij. En dan krijg je echt een super cremmige, bijna fluffy texture. Het is zo lekker dit. En het was ook wel warm buiten. Dus het was precies wat ik nodig had. Tussen alle zaterdagdingen door zijn we ondertussen nog wel eventjes naar de supermarkt geweest voor een snelle snack. Vandaag loopt het qua eten niet helemaal zoals ik had gewild eigenlijk. Omdat het nu ondertussen al eind van de middag is. En het enige wat ik heb gegeten vandaag zijn dus die twee dingen die ik eerder in de video heb gegeten. Dus ik heb even een bakje fruit gehaald. Oeh, ziet er wel lekker uit. Ja, toch? Vond ik ook. Mm-hmm. En ik heb een vork. Een vork? De zaakjes. Wat je gebruikt een toothpick. Ja. En deze. Eigenlijk voor Nos en ik zelf altijd een go-to onderweg proteïnebron, zeg maar. Omdat je hem dus gewoon buiten de koelkast kan bewaren. Dus met dit red ik het wel even tot we straks aankomen bij IKEA. En ik heb thuis natuurlijk al die shake gehad. En het was echt heel veel. Mijn hele keel is helemaal bevroren ervan. Maar het was wel heel lekker met die appelsmaak. Dus Jer heeft voor mij een Pepsi Max gehaald. Cherry. Heerlijk. Vind ik echt lekker om te drinken. En ik ga even rijden naar IKEA dus. Het fijne aan zo'n zaterdag vind ik echt dat het zaterdag is. Eigenlijk niet veel mensen werken en dan kunnen ze je ook niet echt bereiken of appen. En dat is zo chill. Dus dan kan je lekker doen wat je wil op zo'n dag. Geloof het of niet, ons enige doel in IKEA was zoveel mogelijk kledingrollen te inslaan. Leven met drie katten. En natuurlijk moest Nos per se kaneelbroodjes halen. Niet één, maar vier. En Jer moest natuurlijk weer ijs halen, zoals altijd. En we moesten natuurlijk ook de IKEA hotdogs halen. Zo chill zijn deze. Jer had hem met mosterd en mayonaise en ik had ketchup en mayonaise. Boodschappen die we op zaterdag doen zijn eigenlijk altijd de boodschappen die we doen voor de hele week daarna. Dus dat vind ik ook de leukste dag om boodschappen te doen. Normaal haat ik het echt. Maar goed, ik ga jullie even laten zien wat ik allemaal gehaald heb. In een van onze vorige video's had ik deze bakjes al laten zien. Die heb ik gehaald bij de Action. En die zet ik nu dus tegenwoordig gewoon vol met groenten in de koelkast. En die is dus weer helemaal gevuld. Zoals je ziet houden we van paprika's, dus die hebben we sowieso. Nou, broccoli hadden we nog, sla en nog een paprika. Maar dit is er in ieder geval veel groente wat we dus door de week eten. En Jer en ik hadden allebei erg zin in iets anders dan avondeten dan normaal. Dus we hebben deze gehaald. Barbecue stokjes. Biefstuks piesjes. Indonesian voor Jer. En ik heb lamscarbonade. Echt super lekker. Daarnaast heb ik pita broodjes gehaald. Brood gehaald. En natuurlijk, want het is weekend, snoep. Hoe lang dit gaat overleven weet ik niet. Jer,
Je moet echt bij jezelf zijn hoor. Zoveel eet ik niet. Don't laugh. Nee. Ik ga je elke keer filmen. Ik zou het niet eens kopen. Aha. Anyways, we hebben dus snoep. Die ga ik zo meteen even in de snoeppot doen. En ook nog even een vondst bij Albert Heijn. Dit was wel eentje die hadden we gevonden in Tilburg, heel toevallig. Maar ik denk, laten jullie wel even zien. Het is een citroengroene theelimonade, 0% suiker. En deze is echt super lekker. Zeker een aanrader als je die een keer wilt proberen. We hebben natuurlijk weer kwark gehaald. Eieren zijn weer helemaal bijgevuld. Ik heb hummus gehaald. Deze vind ik zelf erg lekker met wortels en zo als tussendoor snack. En we zijn weer helemaal bijgevuld met MyProtein drankjes. Deze zijn allemaal nog nieuw en zijn volgens mij ook nog niet online. Maar ik zal even kijken en anders staat er sowieso een linkje van deze in de beschrijving. En zoals altijd hebben we natuurlijk de Smoky Sriracha gehaald. Echt super lekker en past echt bij heel veel eten. Ik ga deze maken, Ziggy Fries. Geen idee, maar het zijn dus gekruide patatjes. Ik hoop dat ze echt heel lekker zijn. Als avondeten had ik dus de Ziggy Fries. Ook had ik nog komkommer met wat chili eroverheen en lamsvlees. Jer had gewokte groenten met rijst en natuurlijk de spiesjes met pindasaus. Ik heb dus die snoep... Snoeppot. Ik heb dus de snoeppot gevuld. Alleen, ik weet hoe ik ben. Als ik dit ding naast me neerzet, dan is hij voor meer dan de helft op binnen een half uur. Dus wat ik tegenwoordig doe, ik pak gewoon een klein bakkie. En daar doe ik wat snoepjes in. En dan gaat deze lekker terug de kast in. Mijn laatste maaltijd van de dag was een proteïne smoothie, zo goed als hetzelfde als die van Noes eerder in deze video, alleen dan gemaakt van bevroren blauwe bessen en ananas. Wat een heerlijke dag was zondag. Je ziet het, de katten lagen lang uit op het dek en de zon was echt aan het branden. Het was nu al zo warm, dus het was zeker weten weer tijd om lekker naar buiten te gaan. Maar eerst natuurlijk even een ontbijtje. Jer was ondertussen al begonnen met editen en ik heb even een matcha latte voor hem gemaakt. Heerlijk om je dag mee te beginnen en dit heb ik echt elke ochtend nodig. Het enige wat je nodig hebt is barista melk. Ik gebruik meestal amandel. Matcha poeder en een melkopschuimer. Omdat ik aan het editen was, heb ik Nos heel lief gevraagd om mijn ontbijt te maken met mijn standaard ontbijt havermout met amandelmelk en één hele banaan. Voor mij komt het meestal zo uit dat ik altijd in het weekend aan het editen ben. Ik ben altijd degene die deze video's op dit kanaal edit en ik heb eindelijk sinds deze week een nieuwe laptop in 5 hele jaren. Ik heb er nu eentje van MSI, het is een creator laptop en ik ben er echt super blij mee. Je merkt echt een heel groot verschil als je 5 jaar met dezelfde laptop edit en opeens zo'n mooi nieuw ding in je handen hebt. Terwijl Jer nog bezig was, ging ik mijn eigen ontbijt even klaarmaken. En dit keer was het een gebakken ei met wat ketchup op de bovenkant en toasted broodjes. Dat vind ik zelf altijd erg lekker. En op de andere had ik hummus met sesamzaadjes. Heel simpel, maar super chill. Daarna ben ik eigenlijk mijn eigen video gaan editen. We hebben vandaag afgesproken om naar de stad te gaan en gewoon lekker van dit mooie weer te gaan genieten. En omdat ik na mijn ontbijt nog niks gegeten had, heb ik even een protein juice gehaald bij Joe & The Juice. Het was best wel druk in de stad, maar ja, wat wil je ook op zo'n mooie warme dag. En ik vind Amsterdam in de zomer echt the place to be. We zijn uiteindelijk gaan lunchen bij Sla, deze kennen wij uit Haarlem eigenlijk. En dit is voor ons toch echt wel een van die plekken waar we altijd terugkomen om gewoon gezond buiten de deur te kunnen eten. Jeremy had echt een mega saladebol besteld en ik had daarentegen een wrap besteld. Moet je kijken, hij is gewoon roze. Het is zo leuk om te zien. Het was wel echt ontzettend veel eten, maar het was heel erg lekker. Ik had er extra kip bij gedaan, dus het was extra groot ook nog. Ik weet niet of dat nou zo handig was. Daarna een snelle snack, een proteinbar en na een hele lange tijd lopen zijn we naar de ijssalon gegaan voor wat vegan ijs.
Ikzelf heb gewoon twee simpele bolletjes ijs gekozen. Maar Bar en Nos hebben altijd van die plekjes waar ze heel graag heen willen, waar ze van die speciale dingen hebben. Dus zij kozen voor deze hele gekke creatie van bubbles, van bubble tea en ijs, Oreo's, matcha ijs en volgens mij nog veel meer dingen. Ik ga eerlijk zeggen, toen ik dat zag dacht ik wel, misschien heb ik de verkeerde keuze gemaakt, maar ik zat nog steeds vol van die grote bol. Ik had echt zoveel energie van de suiker gekregen. Dus we hebben heel lang gelopen en bijna iets van 15.000 stappen gedaan. Een stukje rennen kon er ook wel bij dan. Oh, we hebben zo'n heerlijke dag gehad. Ik ben gewoon bruin geworden. Eindelijk weer een beetje mijn eigen kleur terug. En nou ja, de dag was natuurlijk nog niet compleet, want we moesten nog eventjes avondeten. Dus ja, ik heb weer even wat besteld. Dat moest natuurlijk wel weer. We zijn ondertussen eventjes Nederland, Tsjechië aan het bekijken. Jer zit daar. Bar is er ook nog boven. Ik ga jullie even laten zien wat ik heb gehaald. Het is echt super lekker. Ik heb deze ontdekt in Amsterdam. Oh my god. Kijk hoe lekker dit eruit ziet, man. Ik heb kipsaté. Er zit een beetje van die harde uitjes op. Chicken wings erbij. En ik heb ook nog een soepje. Er zitten garnalen in en van alles en nog wat. Echt super lekker. Nou, dit is dus mijn soort van avondeten. Ik zelf had geen zin om te bestellen, dus ik maak gewoon zelf wat eten thuis. Die meal bij Sla was echt groot. Volgens mij ook echt heel veel calorieën. Dus ik maak nu gewoon iets met alleen een beetje groentes en wat proteïne. Deze tropical chili saus heb ik laatst in de winkel gevonden en dit is nu echt mijn favoriete saus bij al mijn vleesgerechten. Mocht je hem tegenkomen, zou ik hem sowieso aanraden om een keer te proberen. Ik heb hem zelf bij de Oriental supermarkt gehaald. In de avond hebben we Luca gekeken, het nieuwe Disney film op Disney Plus. Zeker het checken waard en sowieso deze nieuwe Halo Top gooey brownie flavor. Ik zeg je heel eerlijk, mijn probleem is altijd als ik zoiets lekkers gehaald heb, in dit geval bij IKEA, dat het gewoon even op moet voordat het maandag is, want anders eet ik het de hele week door. Dus dat deed ik ook. Jer had ondertussen een bakje kwark en ik had er ook één erbij omdat ik nog niet zoveel proteïne had gegeten. En dat was eigenlijk alles wat we gegeten hebben. En daarmee zit ons weekend aan alles wat we eten er alweer op. Ja, yep. En het was echt een heel lekker weekend vooral. Maar ook dit soort weekenden zitten er zeker tussen. We eten eigenlijk altijd wel iets ongezonds of hoe je het ook wil noemen. Maar we genieten gewoon van het leven en zo moet het ook zijn. En ook door de week, denk ik. Door de week ook ja, het weekend wel, is altijd wel anders omdat vaak iedereen vrij is. Klopt. En daardoor gaan wij dus meer dingen buiten de deur doen en heb je minder controle. Maar het maakt allemaal niet uit. Zoals je ziet zijn wij ook gewoon lekker buiten de deur aan het eten. Zo hoort het ook te zijn, heel simpel. Dus we hebben zeker weten een lekker weekend gehad. We hopen dat je het leuk vond om te zien wat we hebben gegeten natuurlijk. Laat even weten wat jullie het lekkerste vonden uit de hele video in een comment hier beneden. En dan gaan we ook sowieso even antwoorden natuurlijk. See you next time. Doei!